Sommige Zeeuwse bedrijven krijgen toch elektriciteit, maar niet allemaal. De komende jaren zijn er natuurlijk nog steeds meer bedrijven die ook nog wat uitbreidingsplannen willen hebben. Die ook willen uitbreiden. Ja, die komen ook weer op die wachtlijst en die moeten toch zo lang wachten. En verder in deze Zeeland nu. PVV grote winnaar in onze provincie. En D-Day-vlam aangekomen in Vlissingen. Goedenavond. Op het overbelaste Zeeuwse stroomnet heeft netbeheerder TenneT nog wat extra capaciteit kunnen vinden. En dat betekent dat sommige bedrijven die op de wachtlijst staan nu toch extra energie kunnen krijgen. Maar er is lang niet genoeg voor iedereen. Op het nieuws van vandaag hebben bedrijven een jaar moeten wachten. Hoeveel stroom kon TenneT nog uit het veel te krappe Zeeuwse elektriciteitsnet wringen? Dat was spannend. Tot vanmorgen. We hebben ruim 400 megawatt aan capaciteit weten vrij te spelen. Goed nieuws voor bedrijven, want alle investeringen liggen nu al een jaar stil. Zoals hier bij Elopak in Terneuzen. Voor de komende jaren zouden we samen met de andere locatie, hier aan de andere kant van de straat, zo'n 7 megawatt nodig hebben. Dit zijn de pompen voor hal 2 en hal 3. We hebben dan hal 5 daarachter staan en hal 1. Dat zijn de grootste hallen eigenlijk. Daar moeten nog grote units opkomen. Die wel al op het budget staan. Maar goed, een investering kun je pas doen als je ook weet dat je hem kan aansluiten. Bedrijven op de wachtlijst vragen op dit moment bij elkaar 715 megawatt stroom. Er komt nu 425 megawatt extra beschikbaar. De andere helft van de wachtlijst moet langer wachten. De resultaten voor het noorden van Zeeland, dus de regio Bevelanden en Walcheren, is positief. Daar kunnen we een heel groot deel van de wachtlijst faciliteren. Maar in Zeeuws-Vlaanderen helaas niet. Daar kunnen we slechts 1 partij faciliteren. Welke bedrijven bij de gelukkigen horen is niet duidelijk. Dat wordt over een maand bekendgemaakt. Voor Zeeuws-Vlaamse bedrijven ziet het er slecht uit. Het betekent wel voor een bedrijf als dit van welke beslissingen worden uiteindelijk genomen. We zijn een internationaal bedrijf. Grote investeringen worden vanuit het hoofdkantoor in Noorwegen bepaald. Maar als je hem niet kan aansluiten aan de stroom, dan heeft het geen nut natuurlijk. En dan gaat het mogelijk naar een andere locatie of krijgen die voorrang, wat voor ons uitstel betekent. Spannend voor Elopak en voor andere bedrijven. Krijgen zij stroom of blijven zij nog jaren op de wachtlijst? Hoe lang hebben we nou nog te maken met wachtlijsten in Zeeland? Nou, ik denk lang, om heel eerlijk te zijn. We zullen herijkingen doen en dat betekent ook dat we zo nu en dan wellicht weer een deel van de wachtlijst kunnen wegwerken. Maar de echt structurele oplossing, dat is toch het bouwen van nieuwe infrastructuur. En dat duurt helaas lang. In Zeeuws-Vlaanderen duurt dat nog minstens 11 jaar. Zorgelijk vindt werkgeversorganisatie VNO-NCW. Ja, de komende jaren zijn er natuurlijk nog steeds meer bedrijven die ook nog wat uitbreidingsplannen willen hebben. Die ook willen uitbreiden. Ja, die komen ook weer op die wachtlijst en die moeten toch zo lang wachten. Dus zeg maar voor het vestigingsklimaat van nieuwe bedrijven, maar ook voor de uitbreidingsmogelijkheden van je bestaande bedrijven, betekent het gewoon wachten en kijken van, ja, kan ik naar andere locaties toe? Er zijn ook bedrijven die best overwegen om over de grens te gaan richting België. Om te zeggen van, ja, dan moeten we misschien daar gaan uitbreiden. Dat zou natuurlijk een kwalijke zaak zijn. De extra capaciteit is een pleister op een zware bloeding. Want de wachtlijst neemt nu wel een beetje af, maar zal de komende jaren nog veel verder gaan groeien. Want de Zeeuwse economie heeft veel en veel meer stroom nodig. Een man is vanochtend gewond geraakt toen zijn auto in Terneuzen een boom ramde in de verlengde van Steenbergenlaan. Er zijn geen andere voertuigen bij het ongeluk betrokken, maar wat er nou precies is gebeurd, dat was vanochtend nog onduidelijk. Toen de hulpdienst aankwamen, zat de bestuurder nog in de auto met een aantal botbreuken. Hij is met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Het D-Day bevrijdingsvuur is aangekomen in Vlissingen. De vlam reisde via Ottawa en Normandië naar de havenstad en trok veel bekijks. De vredesvlam die maakt ons weer bewust van hoe hard er 80 jaar geleden gevochten is. Voor onze vrijheid. Laten we dan ook vooral niet vergeten dat hier een paar uur vliegen vandaan ook nog steeds vreselijke oorlogen plaatsvinden. Het is best persoonlijk, ook omdat mijn overgrootvader die heeft toen een tijd in Kamp Vught gezeten, heeft een eigen krant hier in Zeeland gehad. Hij wou niet voor de Duitsers werken toen de tijd en hij heeft ook iedere keer moeten horen hoe de mensen op de fusillade plaats eigenlijk gefusilleerd werden.
En dan komt het heel dichtbij. En zeker zo'n dag als dit, zeker met een bijzonder verhaal erachter, dan besef je eigenlijk wel, ook al ondanks het 80 jaar, dat het nog steeds heel levendig is. Het D-Day bevrijdingsvuur, de vredesvlam, is afkomstig van de Nationale Oorlogsherdenkingsplaats in Canada. En dat bevrijdingsvuur maakte afgelopen week ook deel uit van de 80-jarige D-Day-herdenking in Normandië. Waar ook de Canadese premier Justin Trudeau en vele andere regeringsleiders en koningshuizen bij aanwezig waren. Niet GroenLinks, PvdA of de SGP is de grootste geworden bij de Europese verkiezingen in Zeeland, maar de PVV. De partij van Geert Wilders wist in 6 gemeenten de meeste stemmen te halen en bleef alleen in Veren uit de top 3. Waren het in 2019 nog de PvdA en de combinatie SGP-ChristenUnie die om de meeste stemmen vochten? Dit jaar is de PVV de onbetwiste winnaar. Met de meeste stemmen in heel Zeeuws-Vlaanderen, Schouwen, Noord-Beveland en Vlissingen kwam de partij uit op 16,9% van de ruim 145.000 Zeeuwse stemmen. De SGP, nu los van de ChristenUnie, scoorde met 15,5%, een half procent meer dan de combinatie PvdA-GroenLinks. Het CDA wist het verlies te beperken tot tevredenheid bij campagneleider Johannes de Bat. Als je dan het resultaat ziet dat we als CDA weer 3 zetels hebben, weliswaar een verlies, dus dat is nooit leuk, maar tegelijkertijd wel winst ten opzichte van november vorig jaar, ja, dan is het gewoon een goed resultaat. BBB eindigde met 8% van de stemmen in Zeeland op een 6e plaats en haalde landelijk 2 zetels. Er waren niet voldoende stemmen voor de Zeeuwse Limburger Milou Rietjens, die op de 5e plek van de lijst stond. Nou, allereerst voel ik mij natuurlijk super euforisch, want we zijn van 0 zetels met 2 binnengekomen. Dus dat is sowieso echt een overwinning. En ja, zeker is het jammer dat ik er zelf niet in ben gekomen. Maar ja, ik blijf gewoon actief bij BBB, dus wie weet wat de toekomst nog allemaal gaat brengen. Er blijven 2 Europarlementariërs over met Zeeuwse roots na deze verkiezingen. Kim van Sparretak van GroenLinks PvdA, geboren in Vlissingen en opgegroeid in Middelburg, maar nu wonend in Brussel en Rotterdam. En SGP'er Bert-Jan Ruijsen, die een groot deel van zijn leven in Zuid-Beveland doorbracht, maar nu woont in Krimpen aan de IJssel. En ik praat nog even door met politiek verslaggever Pim van den Bergen. Pim, als je kijkt naar de Nederlandse uitslag, dan heeft Zeeland toch best afwijkend gestemd, hè? Ja, dat is duidelijk. En waar het in 2019 echt ging tussen de PvdA en de combinatiepartij ChristenUnie-SGP, werden die nu in één keer voorbijgestreefd door de PVV. En de combinatie nu PvdA-GroenLinks is de grote verliezer eigenlijk, want die ging met 8% achteruit. Ik geloof 5 jaar geleden was de SGP hier in Zeeland de grootste. Als je nu kijkt, dan zie je dat de SGP in 5 Zeeuwse gemeenten toch nog steeds inderdaad de grootste blijft. Traditioneel wonen er in gemeenten zoals Capelle, Veren, Borselen mensen die trouw op de SGP stemmen, altijd gaan. En als dan het opkomstpercentage niet al te hoog is, wat dat nu het geval is, ja, dan profiteert de SGP daarvan. En toch blijft het heel bijzonder om te zien dat in een gemeente als Rijmerswaal er bijna 50% van de stemmen naar de SGP gaan. We hadden voor de verkiezingen, voor het Europese parlement, hadden we een kieswijzer, waarin we de Zeeuwse kiezers, aspirantkiezers, een aantal vragen hebben voorgelegd. Is dat een beetje uitgekomen, denk je? Ja, ik denk het wel. Als je nu de uitslag bekijkt? Ja, want veel Zeeuwen hebben gewoon gekozen op een partij die eurokritisch is. En deze Zeeuwen zeggen van, we willen minder groen milieubeleid, we willen minder migratie en vooral we willen minder bemoeienis vanuit Europa. Minder Brussel dus. Pim van den Bergen, dankjewel. Renner Tim van Dijken uit Koleensplaat hoopt snel weer op de fiets te zitten, zegt hij. De 24-jarige Van Dijken van de ploeg van Visma Lease Bike, hier op archiefbeeld, kwam afgelopen vrijdag ten val in de ZLM-tour, die de dag daarvoor was gestart in Westkapelle. Hij hield kneuzingen en een hersenschudding over aan die valpartij. Hij stond op dat moment tweede in het klassement, maar moest daarna wel afstappen. Bij stal het Kroonhof in het Zeeuws-Vlaamse Ede is de geestelijk en lichamelijk beperkte Romy volop aan het trainen voor het dressuurrijden voor de Special Olympics Nationale Spelen in Tilburg. Zowel Romy als haar vader merken dat de spanningen oplopen. Ik ben ontzettend zenuwachtig. We merken aan Romy echt wel dat er spanningen zijn, dat er verschillen zijn. We zien dat voornamelijk in haar bewegingspatroon makkelijker moet zijn. Dat is een nadeel van haar beperking. Romy is beperkt in energiebehoeften. Maar haar beperkingen houden Romy niet tegen. Die heeft een bepaalde drive van als ik paard rijd, wat kan ik daarmee bereiken?
Kan ik daar wedstrijden mee doen? En hebben we gezegd, ja, dat kan. En mocht Romy nou toch winnen in Tilburg, dan maakt ze ook nog eens kans om door te gaan naar de internationale Special Olympics. De cliënten van dagbesteding Brugzicht in Zierikzee hadden vandaag een trieste dag. Bij een inbraak bleek de kluis volledig leeggehaald. Al het geld dat de cliënten verdienden om leuke dingen mee te doen, is allemaal weg. Hopeloos geld, een lege kluis zeg maar, met nog een klein beetje los geld wat er over is. En verder helaas niks meer. Dat deed pijn denk ik toen jullie hier binnenkwamen. Ja, heel veel pijn. Ja, vooral voor onze cliënten. Hoe kunnen ze dat doen? Ik ben echt woedend, ik ben echt boos op die mensen. Bij bakkerij en lunchroom Brugzicht in Zierikzee is zondagnacht ingebroken. Het geld van bakkerij Het Appelpuntje, een project voor mensen met een verstandelijke beperking, is gestolen. Het gaat om ruim €3000. Cliënten waren ook al bang van, zijn mijn spulletjes weg? Is dit er nog? Is dat er nog? Dus daar konden we ze gelukkig geruststellen. Het is alleen het geld. Maar ja, het is wel zuur. Schrikkelijk gewoon. We doen allemaal ons best om koekjes te maken en zo. En boterkoekjes en boterkoek. We hebben vorige week en met het stemmen heel goed verkocht. Toen dachten we, yes, daar doen we het voor. En nu dat ik vanochtend hier kwam, dacht ik van, waarom moet dat nou? De eerste reacties van mensen uit de buurt zijn hartverwarmend. Ik heb een berichtje op Facebook gezet. Nou, de reacties die stromen binnen, ook van mensen die zeggen, nou, we gaan een actie voor jullie houden. Dus dat is echt heel erg lief. Ja. En als ze goed nadenken en verstand hebben, brengen ze gewoon het geld terug. Zo hoort het toch? We waren al gewaarschuwd. Het zou vandaag een herfstachtige dag in Zeeland worden met een code geel waarschuwing van het KNMI. Met windkracht 9 aan de kust, slechts 14 graden en veel regenbuien deden we onze reputatie als vakantieprovincie in deze junimaand geen eer aan. Morgen wordt het iets warmer, de wind is ook iets minder hard, maar de regenbuien die blijven helaas. En het blijft ook de rest van de week wisselvallig, maar het wordt wel warmer in de loop van de week. En tot zover deze Zeeland Nu op deze stormachtige junidag. Het is wachten op betere tijden. Heel graag tot morgen.